We beginnen met het bericht dat het multidisciplinaire team weer aan de slag kan gaan. Gisteren was er een ceremonie met de nieuwe minister van Economische Ontwikkeling, Roderick Gouverneur. En daarbij kreeg het team van de Economische Inspectie nieuwe uniformen. En daarmee zijn ze meer zichtbaar. Is het ook werk dat ze doen, dat is al heel belangrijk, wordt dan meer, krijgt een beetje meer cachet. En de medewerkers van de Economische Inspectie voeren dagelijks inspecties uit bij alle bedrijven die een economische vergunning hebben. Als controle-eenheid, die valt onder het ministerie van Economische Ontwikkeling, onder leiding van minister Middelhoff, voert het team uniforme controles uit om verwarring met personen zonder bevoegdheid te voorkomen. Het uniform is belangrijk, het versterkt de identiteit en ook werd bekend dat er meer gecontroleerd zal gaan worden. Dat is belangrijk en zo zal er ook met de taskforce van de afdeling Volksgezondheid worden gekeken naar, om het maar even de gezondheidscontroles te noemen. Dus controles zullen toenemen, dat was de boodschap van de minister.